Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee desko tu kwalip te de mai paku anere. En morgen gevaarlijk zijn aan de ino atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of een gefrustreerde datra. Maar siki lai. En de masa abasiki, de ma abmoni. Nou, voor de gek, kan door voor de keer. Je moet ook zo voor mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerkie man. Luku kulturu TV traga. Milobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bun traga omdat me si sa. Maar me demante ko een voorbeeld na unu mote unu na man panel jaar. Kulturu TV. Bribi TV. You de abel sa e jingle. Quer se con o jingle, wish you single, yeah. Kulturu TV, Alston Sanayong in de binnenstad. En vandaag is 1 dag voor kerst. Wat zullen de mensen allemaal eten? Van Desma Kersade? Die vragen zullen we allemaal stellen hier in de stad. De stad is vrij druk. Zoals ik zie, dat we zeggen de mensen doen inkopen. Het is een dag van cadeautjes en noem maar op. Wij van Kulturu TV, sowieso zeggen wij fijne feestdagen, fijne kerstdagen. Het is een dag waarbij je liefde moet hebben voor je gezin en iedereen. Eenheid, liefde. Ja, met u horen aan dat die mooi komt aan einde jaar. Ja, maar voor Sayari tapu we kunnen aflevering bakken. Maar vanuit Suriname, we wensen u alvast fijne kerstdagen. Kulturu TV, ik denk dat we dit zullen starten met Dada en Dodo. Dada, van je op zijn kers, ayari disi? Kerst, we zijn van me zijn rustig, relax. Zonder jugu, zonder probleem. Dat is nou relax, gewoon relaxen. Ja, relax. En van waka sa apatu otak Tamara? Tamara, dat ik doe niks. Tamara, ik word verrast door mijn zusters morgen. Dada Laisa, dada nafboor Tamara. Me kies nyanta pu nyanta Tamara. Na sebi samabi. Sebi samabi. Me weki sebi samabi. Dus, mi nafbori. Na broer. Maar fa ego na you, sma ik kom bij in, we go na wan presi, fa as don so. Tamara wel mi den adep change of me. Dat na duizend. Drukte de drape. We de drape. Dat ik also dan met gepakt en al en dat is spang is. Sopi drink ya la sane de ni tak buru luku ja chagwa uso. No 100%. If you want bar des maga kers da ya ba ocasino no de. Okay, me bar familie menig. Op zo'n sweet kers. Familie Missy Jan. Op zo'n sweet kers. Familie Kruidenhof. Op zo'n sweet kers. Familie Gart. Op zo'n sweet kers. Me bar alasma. Een sweet kers. De politicus. Wie spep groot tapu ide. Me bar you. Allee go up in. Mine bar no een politicus kers. De ma ab de money en yang. Mina de potis ma me bar no een politicus. Mine wens no een zalig uiteinde. De ma ab de ma chill vrij. Je zit dan binnen bij een contact politiek naar je. No, maar uno de tap politiek. Tide ude tapa lobby tour isabita. En sowieso koluku sa dodo wan takis revi. Contact politiek tour. Mina mensen Amerikaan wist pep groot tapu de Holland, Frankrijk, België op zo'n sweet kers. God bless you. En we zijn hier zo do. Van waka, ide tapa hustle. Ja. Ide tapa hustle? Ah, ide tapa hustle. Ja, kerstactie ook gedaan? Kerstactie, ja, 100 kolo aan pangi. Alles maar mag bij aan pangi te de 100 kolo. Ja. En van waka, van je hebt je kerstrevi? Me heb sami kerst rustig. Rustig, me wang aan me vrang aan me tupching. Borwan sanyang. Seribi. Ja, seribi. Ja. En if you be one sani gikers, isabi toch? Kom stel maar een vraag. In vergelijking met de vorige jaar, je ziet dat een foto komoro druk chinso, isabi toch? A kers ewaka a yari ja. So fa yushing? A yari ja. VAP wai kers pura modato. Alla san demandi so wai pura. Des man ma fir kers. Mino safares mo mexpo. Des man no manya pong do nya stong. Ja. Nanga VAP ino ma fir kers. VAP ano apate gi makti in srana yo pina.
te arki pa matura etakit asma na pina yo pina. Ino si de poton kerstboom voor Blakaman goluko. Kerstvis give me, na Blakaman money de onti tapen, dat make de pot kerstvis. A Blakaman euroko tranga her yari, kerstvis de pour alla money ne anu. Want je go bij new garden, new disi, new dati. Kerstvis anu next. Kerstvis no up next over een geboorte voor Jezus. Kerstvis die Blakaman nog weer mooi crossie. Pot de tatoeage of jadoro. Kerstvis anof bongi Blakaman. Kerstvis na Blakaman spend allerlei money de pinanyo yari. Dat na kerstvis. Make me tell you that wel eens kerstvis die Blakaman na spend allerlei money ouro jaar de gos don pinanyo yari. Dat na kerstvis. Dem luku dat het je antra shit. Black Friday, na so de my own tita Blakaman money. Blakaman no ma ab money, so tak Blakaman don, kerstvis, yo trowe ala sangwe bankstel, garden, yo buy new one. Dat make them a make kerstvis. Kerstvis na next te maken ng geboorte voor Jezus. Yeah. And if you be up one kerst, they become wins this man one sweet kerst. Mi wa wins one sweet kerstvis, eenmaal don onder nikba. Avons don fes un kerstboom, we zingen I dreaming for a white Christmas day pina trayari. En een misschuld, maar sam sabi kerstvis. Na een strilibi sani, strilibi, bij een pata, bij een crossie, bij een broekmes. Nothing about Jesus. If you be one sanigi kerst, kutaki one presentje of sa dat bodegi you. Want to barki ero. All I want for Christmas is to barki ero. To barki ero. Dat is morgen bonki mi. Maar misap dat kerstfeest heeft niets te maken met geboorte van Jezus. Kerstfeest na strelibi, weer diri. Terwijl alla nieuw sani in gwe, bij nieuw strelibi nga bifro, zo bifro van je draai. Dat na kerstfeest. En nou Blakaman. En sa yonyang, dodo tapa kerst. Sam feni, sam abin mi kasi dam opo sam piri dam bornyang. Misap dem Blakaman lop nyapong. Den no man nyapong na stong do nyang, stong. Ak you nyap, stong pupong. 100%. Hey, bardes ma one kerst. Mi man bar ala des man atrasi wa sweet kers, wa jade no ma ap sweet kers. Ja, de wipe kers puru, feya fey wipe kers puru. Na angen vrouw wang of 4 kers. Apot wan kers fe bom ji den Blakaman fu las de oligo luku wat de no ma 4 kers. Kers ino ma firi. A kontranga ina kondre politicus me ka kontranga gi. De politicus wang ma 4 kers. A Blakaman ina ghetto no ma 4 kers. Ino ma nya pomoro. Ino ma bay fouru. Takrusani bombol oru yari. Hey! A yari ja Blakaman no ma yagurien takrusani. Want ino ab money sud bombol. Ino ab money sud bombol a yari ja. Tjan nange vrouw pinay so dusdanig dat hij zolang yeran heeft Tjan en Melissa Loyolong. Loyolong, thank you. En zo hebben we het gehad hier. En zoals u ziet, dan zijn we even in de binnenstad. En we gaan een aantal mensen hier. Van kami brada, alles lekker. Van je op sa kerstrefi. Wel altijd was van op zijn zoetier aan een kado. Van je kerst is hieruit. Ha? Van je kerst is hieruit. Mi kasi siya ro tak tem daro ko na alasan may fear direct. Ja, alasan. Alasan. Tamara, yo bori, we kwawang, family. Mo tangano mi no man tay tangano of bori ro ang tay bori ka ta amodas refi. Afo ivo. May musborwasan tap kerst. Kaman oso to, bari ka oso alasan. Oso nya ko isabi to. We luku say gidaw guaro ko furos to. Sabi to. If you want bardes, ma want sweet Christmas. Ay, was shoot Chris net yarang alas mala famir mayare. Ay. No, 100% zo hoort je het. We gaan even een ronde nemen hier in de binnenstad. Waar we enkele mensen wat vragen zullen stellen. Ik doe dit gewoon even. Om even te kijken hoe het beeld is hier in Paramaribo. Je ziet het, de stad was veel drukker. Het verkeer zit sowieso ook vast. Zoals u ziet. Maar wel den boys even. Hallo mevrouw. Van kami berada, van je op zak kerst die Wat moet ik zeggen? Gewoon rustig, chill. En wat is het dat je morgen gaat koken?
Zo, ik kook morgen niet. Reden waarom? Wat is de reden? Oh, wat kan je aan de straat hier toch? Ik heb mensen die daar ga ik ook overal. Dus laat me zeggen, gewoon bij de familie. Pas ze dan ga ik koken. En nu was maar ook kwam want ik heb geen geld. Je hebt geen geld. Ja, maar waarom zeggen ze dat je hebt geen geld? Want ik heb al 3 sprekers gehad die mij zeggen, money no de. Money de wel, maar aan of doe lauw sani. Begrijp je? Maar als ik ga krijgen sowieso doen ja. Dat was gewoon een grap maar. Nee, even bij een bardes maar een sweet kers. Ja, bij gelegenheid. Dat hoeft niet. Chan weer is mij. En zo hoort hij het. Hey, thank you. En nog respect. Een sweet kers. We gaan nog even verder om te kijken wie we hier hebben, wie we hier kunnen ontmoeten. Het is Cultuur TV hier op pad. Alsjeblieft, ik verontschuldig me, want je weet, er zijn wat drukke dagen en te de druk DD. Ja, dan ik is ting voor de interviews. Maar Uno Warsman schreef hij is een van de beste warsman hier in Suriname en Tapa Blok. Oh, maar jaren jullie Tapa Blok Warsman? Met de toen afjari Tapa Blok. En Faigo in our business. Boy, ik go wel jelle. Ik de tevreden lange alasan. Dat na punt 1, im tangi gado, voor zijn man bereik. En voor de rest wil ik hoe zij kom. Het is nooit altijd makkelijk. Begrijp je? Het is nooit altijd makkelijk. Je hebt altijd zware dagen. Je hebt altijd minder goede dagen. Maar je moet altijd het beste proberen te maken van waarmee je bezig bent. Dan denk ik wel dat het goed gaat. Oké, hoe ziet je kerstmorgen eruit? Zo, heel rustig hoor. Heel rustig. Tenminste, is dat sfeer voor akonderen nu. Het is een beetje zwaar nu voor ons. Maar net wat ik zeg, we proberen toch van het klein beetje dat we hebben iets leuks te maken. En hoe geschiet het bij jullie? We gaan samen, familie, ik kom bijeen. Wat? Shoot kan de want dogs, kan de want to saté, een paar gebakjes aan de kant. Ja, dat is zo, weet je, wat kan gewoon. Hey, even bij Abba ook casino nu de, voor Bardes Mafia of Suma Sweet Kers, dat hebben gelegenheid. Oké, maar bar alle de familie mee, alle de mati. Mijn vrienden, mijn bar, mijn teammeisje, mijn bar, alles maar. Op zo'n sweet kers. Het is niet makkelijk hoor, ik ga niet voor je, het is niet makkelijk. Maar we houden tenminste van het klein beetje dat we hebben, gebruik ervan te maken. Hey, enough respect en zo hadden we het gesprek hier met Warsman. We zien ook hier zo. Hoe ziet uw kers eruit? Wel, ik ga het voor me houden. Mijn kers, ik ben een tevreden mens. Ik ga het gewoon rustig houden. Ik ga het niet geweldig, dat ik het geweldig moet pieren en zo. Maar heel rustig. Maar wat ik aan pres kan zeggen, want ik ben AOP'er, die 1000 wat hij had gezet voor ons, geplaatst voor ons, of hij het kon laten, want alles is duur. Eigenlijk een fit guy dat kan maar libing. Ja toch, bij prijs, je kan libing doen, weet je, alles is zo duur. Die 12,50, voordat je het weet, maar is het op. Dan met die 1000 was het 2250. Dat was het akko, je hebt 10 zomerdag. Dat is prijs bij daar ben boom. Maar ik zeg namens het hele samenleven van Suriname dat we moeten bidden en moeite maken en prijs. Je moet naar de armen denken dat die met sa in alibi. Want alibi trangen, alles is duur. Bij de Chinese winkel, overal, alles is duur. Dus we bidden tot de Heer dat de Heer zal u wijs geven, pres, dat die alibi kan change in het 2023 naar voor de deur komen. Dat we biggie. En wat gaat u morgen eten? Morgen, ik weet nog niet precies, maar ik ga gewoon iets klaarmaken. Ja. Hey, even... Want die vrouw is een beetje uit huis, is bij de dochter oma. Ja, want ze gaan naar Nederland vertrekken. Dus dan, ik ben alleen thuis, landelijk, gewoon een wereldse systeem ben ik alleen, maar met een geloof bij de Heer. Dus de Heer zal met me zijn. Dat ik morgen ga koken, mooi, erg harken en zo. Dat ik een mooie dag kan ervan maken morgen. Hey, thank you. En ik wens voor ieder, hele samenleving van Suriname, een fijne kerst en een voorspoedig 2023 toe. Thank you my brother. Ja, en zo hebt u het gehoord. Onze senioren burgers ook hier vertegenwoordigd in de stad. En zoals u ziet, dan heb je de mensen die de laatste inkopen doen. Dus massa eet ik de laatste inkopen. En sowieso kunnen we niet vergeten de Mafmitapa Blok
Pewegwego take de interview. Bepaalde mensen houden niet van de camera, maar we kunnen dat snappen. Ja, waarschijnlijk. Ja, look even je boro, dat is dan lastig. Ja, je te keer rustig. Hey, fa, you heb sa you care. Ay, wat ik rustig aan matranga even maar wat rustig, ja? Sa yo nyata mara. Oh ja, maar brengen bonen kip. Ja, 100%. En zo hoort u het, de inkopen, daar hebt u een belangrijke zaak, is geen promo, maar dit is echt een zaak die ze noemen in Suriname Soenders. En Soenders nou een winkripe, echt ja, mensen die het financieel niet goed hebben, ik doe de inkopen, is vrij druk, maar we gaan richting deze kant op. We gaan meeting, want toen smaja even, tapa blok. Pak kami berada? Ja, fire op sayuker. Ja, gewoon lekker hoor. Ja, ontspannen. Hoe ziet jouw kers eruit? Ik bedoel, ososi, zou je doen allemaal? Great viering. Ja, great. En staan dit op een menu? Werk toch? Huh? Staan dit op een menu? Yo, mina sapete, dat mina mantaketere ma furu. Ja. Hey, vind je dat aan kerst dat er veel geld gepaard gaat met kerst? Helemaal niet. Je moet je budget gewoon aan de kant zetten en eens kijken wat je doet toch. Enough respect if you go on bardes, maar sweet kerst, ja, occasie. Ja, mijn bar, mijn mami palas, maar de chief me drap en dan zei mijn wife nam zei ja, zo ook toe. Voor iedereen vol respect, ja. Ja, maar 100% mijn brada. Ja. Oké, big up. En zo hebt u het gehoord, we gaan even voorbij. Je hebt een paar Indianen hier, een paar meer. Want toen mijn karo even, als je want to ingi ik karo ja zo ook toe onze inheemse broeders van Suriname. Say sami brada. Say lagi? Fai op sa kers. Kers? Pô, meu saber, man. Ay. Fayu kers ip sa tamara, sayo nya, sayo dringi. Como? Posso comer make sure tanga de FM stereo of me. Ja, sama ra gitu. Eh, maar voor soort kondre na uno, ja, dus me bedoel in een binnenland toch? In een binnenland. Op het tegen brasjo. In een first time. Maar is you up Bernadorp, you up Bensdorp, soort dorp. Na bigi poika. Bigi poika. Ito. Vai de meestal na bigi poika, te de ma efira kers. Nooit igual assim, nooit igual. Nooit meer no go mi brada. Como agora assim. Te kwa wakago. Te como agora assim talk. Ja. Assim talk. Dá pra chuti. Ja, ito. If you be one bar, des ma one sweet kers, da ba o casino no de. Ora me bar, talo kono te kwa shoot me Merry Christmas ala de família. Kondre. Wis mga afianti. Wis ino atakang ami. Ino awrit salitag grabe boy. Wis ino atakang ami. Isa sa mata bilang afianti isa sa mata kilo. Look, I'm the fan team in the bar de pet. Hey, no respect mi brada. Hey, no ma lobby. Milop alamang de ma din emotion. Ja sa mata wis me na mi fianti, maar ik doe mijn best. Net de gigi alamang. Hey, enough respect. This na amasa emek de suja aso in Suriname if you want to set you su ala sot sani. Naja Aiseti, ay mo te kasleper da. Era mo amay set kasleper give you boost na late tempo. So city at a promo here so under niet voor de markt. Jana sar makastrat no. So city at and precies so asan en naki. Wambu. Ja ma 100. Ja, 100. Ja. Mina moni me kon suku. Mina barkos ma oso, mina furu, mina roof. Mina go te cambio ma. If you want money, Je chare ko we sitting. Ko ambergo su. Chane ko gimno. Come pato sta ngi mi saka. 100% en so city at Di mo straight. Dapa problem. ja. No mama mi de ka buya ray kana ke ete wang ete. Ay. En zo hoort hij het. En zo gaat het hier al eraan toe in Suriname. En een beetje relax. En hoe ziet die kers eruit, mevrouw? Mijn kers? Als elke dag. Ik zie mijn kers als elke dag. Wat gaat u morgen koken? Want ze zeggen meestal na afro is het akukru. Morgen kook ik peperwater met pingo. Boy, origineel! Achupo met arepa. Wat is een achupo? Dat is peperwater en arepa is cassava. Ja. Oh, ja. En op zijn inheems gewoon. Ja, en zo ziet hij het.
Ja. En Kulturu TV hier op locatie. Gerald in the house. Een van onze gasten, ja, ze altijd positief about dat kondre. Gerald, van je hebt je kers? Eigenlijk moet je het rustig, man. Ja, ik ga snappen, gewoon rustig draven, ja. Van je hebt je kers? Ah, ik voel het man, moet je rustig, man. En kotaki ade naki, van je go om naar een situatie dat je begin man te je bori, familie ekon, of dan gewoon rustig met je gezin? Ja, mi wami na mi schatje de. Dat zo me doen met bori, met de kating voor je op met bori altijd. En te bori amoro bundi serefi, amoro gezond. Met bori ja. Mi gwente mang batu. Ja. En sa je bor Tamara? Tamara, de ombrene bono. We luku saif sa wel een kersbrood. Zout met ide, poru de, visi de. We luku dogole ma sandef nya wel. Mi no leji mi brada. Sandef nyang. 100%. En if you go up on Boskopu bar asaranan people sama sweet kers da ba okasi no de. Strada mang wala mala. Wisuma na wisya kulu wisya yampani suma. Uhoru serefi aba eenheid. Jugu nom de. Op sama bunkers. God mo bless you 2023. Vrede. Mu lobu serefi. Uno petu se va konder mus gwa fesi. Adam gwa baka. A kurse de sandiri eta presidente roko. Maar jaren zei consequer maar met roko veng. Tak de prijs in de winkri. Nam go sky high. Maar toch mensen is mij bij. Mensen jongen, je sandiri maar toch mensen is mij bij non stop. Dan moet ik ja dus aan van udo. Maar unom bij tumsi. In bij saya van udo people me so dens maar. O ja sos mij bij maar de bij. De sandiri maar de bij non stop. De moeder kan apis dat wel. Want Tamara te you money. Dai dem krak in dem kost toe. Want je zie als supermarket dabe. Fanning. Adruk in de mangoini. Is je dat? True. Die dieren maar de man hoor ik van de bij. Want je moest bij. Zij bepalen zijn zeggen van wij dan bij over bij. Zij na van hoe dat na moet je die na probleem. Ja, maar enough respect me brada. En te kwan sweet kers godoro. Ja? Thank you. 100%. We gaan nog even verder om te kijken wie we allemaal nog kunnen vinden. Voor Bardes maar een sweet kers. Van de maar opstaat een kersreef. Hier hebben we, hier is vis in de woyo waar we de jongens hebben, Ryan, Alademang, actie de maar ook toe van de maar opsta kers. Hey, Fawaka, Ryan, what up, everything alright? Yes man, because right now I'm there. My final little thing for find me, make a nice, enjoy my family and them thing. But yes, I can say today is a happy day for me and all them people a good day for you. En van je op sa je kers, jong Rai? No man, dat is lekker jong. Ja man. En meestal kers de mij bori, sweet sunny. Van je kers is je uit familie, ekong of na gewoon je de lekker na je gezin? Jere no, me sap fu man. Mami altijd me sa of suma familie kona luko mi wat sang. En wist ane goma im sa faeli bangas man. Ja, dus dan altijd smak kwami. Wist ane misa mo mati of suma okong. Ja, dan ben ik kon chillen even. Nyawam am chinsani. Minosap efu ababu fugheid fu bar de masi. Fawa kami brada. Fayo op zakers. Fayo op zakers. Min op zakers sweetie want samsa den. Mi op zijn sweetie mi say, maar de pinas ma we denki maar isa fali bidek ba isa bina ba big doing. Voor ik fa de rustig. En zij pot Tamara tapa pretty. Tamara tapa pretty na reis gebakken vis met tijgerblad. Chill, big up yourself. Una real visi boy. Real visi man. Tijgerblad. Van me brada Jaso, fawa ka fayo op zakers. No, mo go na kwantu diara e foram ko maka ko chawan san fosjari nek des mata poyari na nga misres. En sabi, deze heer kennen we sa Egypt eigenlijk een gemeenschap die eigo about visie na nga de soort sanati. Fayo ding des ma op sa akers disi chinso hebi. Of, want if me luku vergelijken na nga vorig jaar, a foto druk chinso, dus mij doe de inkopen. Dus money de. Die zijn bij dit in ja altijd fotodruk. Even. Maar no lek van besa ben fabede. Dus minoma tak dus no misdoen mi breed tak ai misdoen ja stak bijvoorbeeld ja money te you talk about money talk
Dan tak na ala de iben nyandrini. En nono de met je kring. In luka na om een biertje nono de shitak bijvoorbeeld sumanga pot want kerslicht. Dat is waar, dat is waar. Wist je wel naar de Osota kerslicht nog? Kers. Ja. Hey, no, prosper. If you be up one bus kopu Wednesdays mama shoot kers da yaba o casino no. Ala de bisma voor kon tapu wispelde. Me wen so een shooty kers na. Ja man, 100% en wap rai ja so. Rai. Always mira etakanga de ete luka woyo pasi. Wa wagi ekong, maar zo reisa wagi psa voorbij. Dan woyo zou be sabina kersfeer dat aan een woyo zou we shiti de na adi. Oké, vorig jaar ube op COVID, unomatak rekeren na de tendak na be COVID beleid. Maar nu wap watra model seri kepsa. Asane go ere agele ka wango ma anomango wan de bugru no up gris moro. De mam gris ala de bugru opnieuw. Rokering, u gris ala de bugru. Wana bad man ra etakangau. Mami enya mayari bu akers. Bu shiti ma nyame wansang. Mi pot mi dringi ina wagif mi mati togoja en manga opa mi starbas we creëren le jama. Asan nego era luka woyo pasifa ade. Wa oure ari so sabi na nga wa kers fo sabi stranang if na dis na unu woyo. Ages wa muiti kong ma muiti no koere. Bastian, ipoto sangi de bigisma ano sardesma era. Wansang a koers elo anga desma. Ja, want net mi betak na nga bigisma as matak ma chan no maliba dusu yung chan no maliben for alte. Iere no mi wan chan pot ete 1000, ete 2000, ete 3000, ete moro 1000, ete 1000, ete 1000, anga 1000 gide bigisma. Wansang na de bigisma rokomek utide na di wekonit. Dus chan no frede poten gidesma. Mino da you say tak you na fe appear of sang. Asane gwanga politik beleid yere. Asane go na suma ego fo suma eluku abo folke na dat wed na pangayu. If you said the biggest of me da say here. In offset me kong nanga next. One me now a young boy mika longwa anyway. Mika gwa France, mika gwa Holland, mika gwa meso uteka kers. One me eteka kers jaso bullshit mes. Yeah, one and me big up me directoro da pe basano. Ma in after camera gwa mi directoro. In omdre gwa mi directoro. Ma mi directoro di ina olo. Yeah, 100%. Ma a kers dat tot nu toe. Mina no akrak tot am no amaire. Bastian, pot miljoen gide biggest map mi mek des malibi. Des ma breiti na 1000 sai gideng. Maar mi no breiti na 1000 sai gidere. Des ma breiti na 1000, maar mi no breiti. Want wat 1000 if we draai on in US dollar. Na 30 US no mo. Bastian, we roko na koers, mi sap tak you na unu mang, iloper stranang, kan de je play lop unu. Mi no sap if you lop me. Maar hopelijk mi wens you wang vrolijk kerstdag van de president. Vice-president, alla de minister, mi veel akondre. We suman na you is nou een inspector. We is na you is nou dat ben een krembank. We is nou veel shit ja zo ook tot de bijna one. Dat loopt. En zo hoort hij ja. En zo hoort hij het hier. Akik Ebroko hier in de stad. Ja man. Bigiwa. Fa you epsa you cares. Sami wan taki. Ai me bless Alasana ma wan mooi sweet houding in naam van koning Jesus. Mi like wan GT man de na kondre da bijna delta yadi. Mi na wan samaka vrouw. Wabi 60 ching. Two voor them dede verleden. Bedi gelijk. One stroom na kiri. Atrawan drink Ramazon. But timin tia roko for me no go na tapside na Jamaica hustle my buy ching fisiciel baka. Dan apasi for my hustle. A wins for me my prati na nga follow am akonte konteri nou. Dan mi no suku for kon guru ti mi konja. My suku for make one ching money. Da a follow self te de buy na mi de kan dat vrede na nga se de buy. So my balala suma one sweet cash day. Utaka cash sana suma. Ja. 100% en zo hoort hij het hier als Verdeja. We gaan bakasi na lobby voor assisting want na cultuur TV is a fast and dek bato. Maar hier no, sranang, we tag na chan, ano chan here. Hier no, if je fetanga Rusland, Putin, de je fetanga moro bigi bas. Amerika tranga ma Amerikano tranga. Me begi hier grond tapu mek deli mali ba fetif Rusland na Oekraïne. President Olensky, me begi you, yonya wan sweet kers, maar no mek bang voor de moro in Rusland. Mek wan vrede akkoord direct met kasan kouru. Wan sang, heer grond tapu en jou pina fatori dat man.
Me begi unu yong, putin yun nga Olenski uliba feti, nato uno join moro. Na fornita kep sa in, luku, strana we fire minosap Rusland yere, minosap Oekraïne yere. Ma uliba sani, wansang, oline komoro in stranang, blone komoro, en Putin wis you kir Putin, fuyo tak Putin na wa mafia basi, ma ama na wa mafia basi, wanunu we shitak amang na wa grond tapu basi. Ama na wa grond tapu basi. Dus uliba fetisan, omesan no ma exporter moro, omesan no ma doro, grond tapu epina. Uliba fetina dat mi ebeki mek alas manya ma kers in lobby uno fring bom dape moro. 100. Tu, her grond tapu mi begi umno mek bom. De jaso Rusland nanga Oekraïne uliba feti. Mi begi ook tu er te Israël na me begunu. 100%. Ratakso, ja. En zo hoort hij het hier zo Rai. Rai, mapsa ko drape na mapsa na zo meteen. Ja, en zo hoort hij het hier zo. Kulturo TV op locatie hier even een ronde in de binnenstad. En we hebben alademang sa editapa hostel, alademang sa is ko ngam chimoni tapa blok voor actie desma fa desma op sa den kers. Ay go bigiwang. Alles lekker? Fay op sa yo kers bigiwang. Kom, map sa mi kers. Sana sistema sa yo bortamara inapatu. Wel, isa fa kontre dek bana sam fen mo boriera. Isa beto. Dus tum si voorbereiding no de? No, mi nom late. Heb je wel een bar des mga sweet kers ja ba o casino? Ja, mi bar alas ma wa shoot kers familie alas suma. Isa beto. Ja, maude. Nog respect me brada. Ja man, 100 en zo ziet hij het. We hebben hier enkele senioren burgers. Ook. Hi, goedendag mevrouw. Hoe ziet uw kers eruit? Het is een samberige kers. Samberige kers. Ja. Alles is duur geworden in het land. En gaat u morgen koken? Gaat u iets speciaals morgen koken? Nee, ik lust cassavasoep, dat ga ik morgen koken. Ja. Thank you mevrouw, prettige kers. Ja, en zo ziet hij het, zo hoort hij het. Website in de binnenstad. Hallo, rustig. Ga jullie rustig zitten? Happy. Make you the bells a jingle. Can't say come, go jingle. Wish you single, yeah. Make you the na sterna top fu abom. En pres ya funa new year say come. Oh jingle, wish you single. We wish you a Merry Christmas, a happy Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas. Shori, visna fostro yogi shori mi mati. E visi firatori di pinyu ati. Imzuku ye pifo salati. Te ye dwengi yu ine firi utre flagi. If ye do nanga opo ati, me sembesita ya sa auto fancy. Na you are the nom lasi, yeah. Ma make you the bells a jingle. Quer face come, oh jingle. Wish you single, yeah. Make you the na sterna top fu abom. En pres ya fu na new year say come. Oh jingle, wish you single. If wat je te veel kon je het niet weg. We leven in een tijd van leed en stress. Ga voor verbetering, corona no berekening. Ga voor je zegening. Maak een breder kengi, ga door de gebeden vind. Dan kan de dingen zeggen, tevreden vind. Nos banga kete de jong asan in Jezus ning. In Jezus ning. Maak aan dat systeem schrift in Latin. Hoe make one pomme pastei.
my kangwa omu. Put butu, they make we stick or fill the air. Kesa yesi janagi alamang. Ya, di manga yu isha dalamang. Ya kes nagi yu tu alas ranamang. Anogi de wasagutu. Kes na one day fuala pondru. This make you the abelsa a jingle. Kes face a kong. Wo jingle. Wish you single. Yeah. Make you the nasterna top fu abong. En praise ya fu na New Year psycho. O jingle. Wish you single. Yeah. We wish you a Merry Christmas. A Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you A Merry Christmas and a Happy